Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl, p2pfinance.nl. Als ik naar mijn Neo Finance account ga, waar kijk ik daarnaar? Nou, ik wil dat even laten zien en we gaan nu eventjes live naar mijn account toe. Als je ingelogd bent, kom je eigenlijk altijd op investeren. Dat is het tabblad wat je hier ziet. En op dit moment zijn dit de open leningen, of de leningen in de open markt moet ik zeggen. Dat zijn leningen die zijn nog niet helemaal vol. Nou, je ziet die donkere, dat zijn degene waar ik in beleg. Hier de A betekent automatisch en deze heb ik net handmatig ingezet. Dus van de 5 heb ik er dan 3 ingezet, die andere 2. Deze heb ik al naar gekeken, deze heb ik nog niet eens naar gekeken. C- is niet een lening waar ik snel in ga, maar we kunnen even kijken of dat interessant is. Ik probeer wel af en toe even te kijken, maar in principe heb ik een automatische investering ingezet. En als hij hem niet automatisch pakt, dan hoef ik hem niet. In dit geval gaat het om een man. Hij is getrouwd, heeft geen activa, de inkomsten. Hij is nog maar net aan het werk, 4 tot 12 maanden. En heeft een loon wat net onder het gemiddelde ligt. Dus dat is niet echt denderend. En 38% van dat netto loon, dat is hij al kwijt aan de leningen. Nou, dan praten we over een 9000 euro. En als we naar zijn schuldgeschiedenis kijken, dan zien we dat hij in het verleden, en ook dat is dit jaar al geweest, dat hij al achterstand heeft gehad. Dus, en die achterstand was 14 maanden. Dus ja, dat zijn dan wel dingen dat ik denk van, oké, moet je daar dan aan gaan beleggen, moet je er geld aan geven. C- is echt een hoog risicolening. Het is wel 25%. Ja, doe je dat dan of doe je dat niet? Ik vind dat heel gevaarlijk. En ja, dan blijft er toch een beetje het feit van, mannen zijn dan wat minder, maar hij is wel getrouwd, minder betrouwbaar. Nou, in dit geval wil ik wel eens een gokje wagen en doe ik het minimale bedrag, 20 euro. Dat ga ik erin zetten. En dan kies ik voor hier dat ik het heb gezien. Het contract staat erboven, maar dat is altijd hetzelfde, dus dat hoef ik niet verder te lezen. En dan zet ik ook deze in. Nou, dat is het eerste waar ik naar kijk. Zijn er nog leningen waar ik in zou kunnen investeren? Nou, ik heb ze verder allemaal, die heb ik niet gezien, maar dat geloof ik allemaal wel. Dan het volgende waar ik naartoe ga, is naar de investeringsportefeuille. En in die investeringsportefeuille, daar zie je nu het rendement wat ik op dit moment heb, maar dan zie je die taartdiagrammen. Dit is de betalingen waarop uiteindelijk bij deze nog niets is ontvangen in de afgelopen, bijvoorbeeld deze 720 dagen. Dus al 2 jaar is er op ter waarde van 1151 euro geen enkele betaling ontvangen op die leningen. Nou heb ik bewust ook slecht lopende leningen gekocht. Nou, ik kan er wel gaan kijken, maar dan weet ik dat ze toch niet betaald hebben. Interessanter is deze. Hier zie je dat er een achterstand is van meer dan 2 jaar. Maar er is 2909 euro die dat betreft. Maar er zijn ook betalingen die hebben dus wel geleid tot, of zijn leningen zijn wel geleid tot betaling. Nu is het alleen even de vraag, welke zijn het? Nou, hier zie je de helemaal leningen. Deze heb ik dan nog niet gezien. Dat belletje betekent er is iets gebeurd, je hebt het nog niet gezien. Wat betreft dit is een lening, heb ik 4,50 voor betaald. Hij moest nog betalen 11,25 sorry. En een achterstand van 56 cent. Dus je hebt hier een 11,81 die betaald moet worden. En ik heb 4,50 betaald. Dan gaan we even kijken, wat is er hier gebeurd. Hij heeft betaald een stukje belasting en er is nog steeds een onbetaalde belasting. Ik heb nog geen cent gekregen, want hij is nog steeds de belasting aan het afbetalen. Maar deze persoon betaalt al wel. Dus dat is op zich een kwestie van wachten. Als die blijft betalen, komt dat allemaal wel goed. Nou, in dit geval 3,84 betaald, 9,61 moet er nog betaald worden. En hier geen veranderingen. Er is een civil action actie, dus een reactie naar de rechter is er opgezet. En ja, dan wordt er gekeken. En er is verder geen verandering. Dan gaan we verder zoeken. Al die andere had ik al gezien. Hier heb ik ook nog niet gekeken. Dit is helemaal een extreme. Er is 48 euro over en ik heb 9,71 betaald. Maar ik heb al 9,21 gekregen. Dus die is bijna afbetaald. Nou, dan gaan wij kijken. Ook hier is er een betaling gekomen in mei nog. Ja, het is nu juli, dus dat is toch jammer dat dat wel even heeft geduurd.
maar geen veranderingen. Deze persoon probeert bankroet te worden, failliet te worden verklaard. Zou dat gebeuren, dan is het jammer, dan heb ik geen rendement, maar ik heb bijna mijn eigen geld al terug. Dus dan is het risico hier bij mij ook vrijwel nihil. Maar ik heb natuurlijk liever dat hij gewoon blijft betalen. Hier zie je dat is er maar 1 keer betaald, of weinig betaald. Dit is er een die heb ik gewoon gekocht zelf. Deze heeft belasting betaald en alle belasting is nu betaald, dus daarna word ik weer betaald. Dit is gewoon een lening die ik zelf heb aangekocht als nieuwe lening. En hier zien we ook weer zo'n hele slechte lopende lening. Er is nog niets op betaald, dus dat is helaas voor mij. De persoon heeft wel belasting betaald, maar er is nog steeds een belastingdeel over, een schuld over. Op het moment dat ze niet betalen, komt bij de deurwaarder, dan wordt er een belasting opgelegd. Die moeten ze eerst wel voldoen, daarna komen ze pas aan de lening. Nou, deze betaalt al wel, maar ik heb nog niks gezien, dus dat is jammer voor mij. En dan hier eentje, 1,88 betaald. En dat is een lening die ik heb gekocht zonder korting volgens mij. En er is belasting betaald, die is helemaal betaald, dus dan zou ik nu aan de beurt komen. Ik heb 1,88 betaald, er is al afgelost 75 cent, 12 cent rente betaald en 10 cent achterstallig. Dus ondertussen is er 97 cent betaald, de helft van het geld heb ik alweer terug. En zo zie je dat dat hard kan gaan. Hier heb ik een kleine korting bedongen met een rente van 27%. Er is al wat afbetaald, maar ik heb wel 40,33 betaald. En je ziet, deze betaalt keurig iedere maand wat geld. Ja, dan komt het vanzelf terug. Er is nu grofweg een 12 plus hier een 26, dus als 38 is er al betaald. Ik heb 40,33 betaald, dus dit heb ik al bijna mijn eigen geld terug. Er moet nu nog zelfs 50,75 betaald worden. Dus ik heb mijn eigen geld al terug. En dan moet er nog meer betaald worden als dat ik ervoor heb geïnvesteerd. Dus dit wordt een meer dan 100% rendement. Waarschijnlijk zelfs veel meer, want die 27% die hakt er wel in voor de lener. Nou, dan zijn er nog meer. En zo ga ik er doorheen om te kijken van, hey, zijn er nou dingen waarvan ik zeg van ja, maar hier wordt het toch wel heel erg extreem. In deze zit dus eigenlijk ook diegenen die totaal niet hebben betaald. Nou, dan gaan we verder kijken. Nog eentje. 25, deze heb ik nieuw gekocht. De lener heeft belasting betaald, maar nog niet helemaal. Nou, je ziet, dit zijn slechte leningen. Maar degene die dus nu staan van wat heb ik nog niet gezien. En je ziet het, ik heb dat niet, geen script, dit is gewoon spontaan. Dan zie je dat de meeste mensen uiteindelijk wel betalen. Maar dat er dus een vertraging in zit, omdat eerst die belasting moet worden betaald. En daarna komen ze pas weer aan de lening toe. De realiteit is dat bij het lenen in Litouwen de meeste mensen uiteindelijk wel gaan betalen. Niet iedereen, er gaan mensen dood. En er gaan mensen die worden ziek of worden alcoholist en komen nooit meer in het arbeidsproces. Ja, dan heb je gewoon pech. En ja, dat is het risico. Ondanks dat risico is dus mijn rendement op dit moment, als we dan nog hier even teruggaan, is mijn rendement zonder herinvestering 10,67% en met herinvestering 13,36%. Dat is ongeveer, het is ja, wat we verwachten. En dat het niet helemaal zeker is omdat we de toekomst niet kennen. Maar dit is naar aanleiding van de ervaring die Neo Finance heeft. Nou, ik heb op dit moment 98.499,50 euro in leningen zitten. Maar ik heb ook een enorm bedrag van 6903,44 euro nog cash. Dat komt, het is vakantieperiode. Ik ben er wat minder mee bezig. Ik heb er wat geld opgezet. Ik had wat geld gekregen en heb ik erop gezet. Dus ja, daar heb ik dan maar hier dat ik wat minder hoef op te letten. Ik ben veel dagen nu eventjes iets anders aan het doen. Dus ik had zoiets, nou zet het er gewoon op. En je ziet per dag wordt er wel wat geïnvesteerd. Hè. Dat zagen we hier. Dat je dus in de open markt al ziet. Open markt is niet alles wat je ziet. Want als we hier kijken, dan zie je hier ook leningen waar ik ook in heb geïnvesteerd. Ik heb hier bijvoorbeeld een lening van 500 euro. Heb ik 35 euro automatisch in geïnvesteerd. Hier ook een lening 50 euro. Dus daar hoef ik helemaal niet naar te kijken. Dat wordt automatisch gedaan.
Nou, je ziet dus hoeveel leningen ik niet in meedoe. Nou, en hier weer 3 waar ik wel in meedoe, 4 zelfs. Maar er zijn dus heel veel leningen die ik niet in meedoe. Deels is het omdat die al direct gevuld zijn door de automatische investeringscarousel. Dan kom ik niet in aanmerking, want anderen zijn voorgegaan. Nou, dat is heel goed, want ook ik heb wel eens dat ik aangewezen word. En dan is er een ander die zegt, nou shit, had ik ook wel willen doen, maar het was al vol. Maar ook heel veel waar ik gewoon niet in meedoe. Puur omdat ik die inlening niet interessant vind. En dat is ook in de huidige markt. Deze, daar heb ik naar gekeken en vind ik gewoon niet interessant. Hij is bijna gevuld. Maar die doe ik dus niet in mee omdat ik hem gewoon niet interessant vind. Nou, waarom vind ik die niet interessant? Goed, het vraagt. We gaan eens even kijken. Dit betreft een 28-jarige man. En hij is alleenstaand, geen activa. Hij heeft nog maar net een baan en het is geen hoog loon. Nou is het zo, bij een laag loon en bij een extreem hoog loon is er meer risico. Die mensen betalen minder goed. Dus vandaar dat ik dan zeg van nou, hij heeft al 40% van dat lage loon in leningen zitten dat hij moet betalen als verplichting. En met zo'n laag loon, ik begin daar niet aan. Dus vandaar dat ik zeg van nee, dat zijn mensen waar ik niet aan wil beleggen. Dat wil niet zeggen dat het dus een slechte lening wordt. Nee, dat is helemaal niet zo. Maar ik geloof er niet in. Dus vandaar dat ik dat niet doe. En je kan zeggen van nou, ik ga net zoals Neo Finance eigenlijk zegt van beleg gewoon in alles. Als jij in B-leningen wil beleggen, pak dan al die B-leningen op. Daarop berekenen hun het gemiddelde. Of als C-lening of A-lening, whatever je maar wil. Of van alles. Neo Finance die kijkt daarnaar van nou dit is het ongeveer. En als je wil weten hoe ziet het er ongeveer uit, dan moet je helemaal naar beneden scrollen. En dan vind je hier statistieken. En daar hoef je niet voor ingelogd te zijn, dus je kan die statistieken kan je altijd zien. Het zou leuk zijn als je dat dan even pakt, ja. En dan zie je dat er 15.680 actieve investeerders zijn, zoals ik. En het gemiddeld aantal lenen is 281 met 14,63% rente. Ik zit op 13,36% rente na herinvestering. Kan je nagaan hoeveel hoger je kan zitten. Maar ik ben dus wat dat betreft heel behoudend. Dat zijn heel veel beleggers. Maar er zijn er zat die zeggen nee, ik beleg gewoon in alles. Ja, dan krijg je dus het gemiddelde wat Neo Finance berekent. En dat ligt dus hartstikke hoog. Nou, de gemiddeld aantal, het bedrag wat gemiddeld wordt geïnvesteerd is 4847 euro. Dus je ziet, ik heb vergelijkbaar met de gemiddelde een enorm account. Want ik zit boven een ton. En de opdrachtgevers, dit is wat ontvangen is. Leners, er zijn 12.500 leners op dit moment actief. En het leenbedrag gemiddeld is 3782. Gemiddeld loopt het 68 maanden. Gemiddeld inkomen, nou daar heb ik het vaak over, 828 euro netto. Dat ligt veel lager dan dat wij in Nederland en België gewend zijn. Dat komt omdat onder andere men minder verdient, maar ook omdat vooral wonen heel veel goedkoper is. Wij betalen ons scheel aan de woning. Er komt dan grond onder andere als het duur is. Grond is in Litouwen helemaal niet duur dus. Nou dan zie je hier de lening, de gemiddelde lonen per de lening. Dus je ziet dat met name de C, die zit het laagst. De C-lening is trouwens wel degene die het netto het meeste oplevert. Als je alleen maar C zou nemen, zou je gemiddeld genomen het hoogste uitkomen. Nou, dat moet je helemaal zelf weten hoe je wil beleggen. Dat bepaal je echt helemaal zelf. In alles beleggen gaat niet, want sommige leningen zijn te klein. Daar kom je gewoon niet in, omdat anderen voor zijn gegaan. En dat is dus een carousel, dus jij komt ook wel eens aan de beurt. En nou, dan zie je hieronder allemaal leningsstatistieken, kun je allemaal nakijken. En dus er is heel veel informatie, is gewoon openbaar. Neo Finance is een beursgenoteerd bedrijf, vandaar dat dat ook allemaal openbaar is. Ook hun eigen rendementen, hun eigen resultaten, omdat ze beursgenoteerd zijn, worden per kwartaal bekendgemaakt. Dus er zit weinig geheim bij het bedrijf. En dat is een goede zaak. Ja goed, dit kan je gewoon allemaal eens eventjes bezien hoe dat allemaal zit. Maar ik ben dus heel enthousiast over dit bedrijf. Kan ook met name, eigenlijk met nadruk zeggen van, als je gaat beleggen en je hebt nog weinig ervaring, dan is naar mijn idee dit
een hele goede plek om te beginnen. Je moet je wel realiseren, in het begin, ja, als je nog maar weinig lening hebt, dan lijkt het niet op te schieten. Dat vliegwiel van extra inkomen, dat duurt een tijdje voordat dat gaat werken. Maar als dat gaat werken, dan kan het ook heel hard gaan. En als ik bij mij kijk, maar ja, ik heb dan nu meer dan een ton heb ik al staan. Dan is het al meer dan 900 euro die ik per maand er gewoon bij krijg. En ja, dat schiet dan wel op. Als ik kijk naar te ontvangen, en ik kijk hier naar juli, ik zou in juli al 1073 moeten gaan ontvangen. Nou is juli nog niet voorbij, dus mijn ontvangenbedrag zit daar nog onder. En je ziet dat zit er altijd onder, want er zijn altijd mensen die dus niet betalen of te laat betalen. Maar dat eronder, dat valt wel mee. In juni had ik 1016 moeten krijgen en ik kreeg 934. Dat is dus 934 euro extra inkomen voor mij. Ik gebruik het nog niet, ik herinvesteer het, maar mijn vermogen zou me nu al een extra inkomen kunnen leveren. Mijn doel is 250.000 euro op dit account en dan ga ik van de rente leven. Dan komt er namelijk 25.000 euro netto per jaar komt er bij op dit account. Ja, daar kan ik dus een behoorlijk extra inkomen van verkrijgen. En dat is dan, ik ben een zelfstandig ondernemer, ik heb niet zo goed pensioen opgebouwd zelf, maar hiermee dus wel. En dat heb ik dus helemaal zelf gedaan, dit is een privérekening. Ja, nou goed, op die manier kan het wel. Waarom ben ik ervan overtuigd dat ik die 250.000 euro ga halen? Ik heb nog 8 jaar. Met dit rendement, die andere 1336, met herinvestering, want ik herinvesteer nog steeds, verdubbelt mijn vermogen ongeveer iedere 6 jaar. Dus op dit moment zou ik over 6 jaar al 210.000 hebben. Daarbij leg ik nog steeds extra, dus ik stort geld naar Neo Finance. En daarmee kan ik, als ik dat de aankomende 2 jaar blijf doen, kan ik makkelijk zodanig investeren dat die 250.000 gehaald moet kunnen worden. Dus over een jaar of 2, 3 hoef ik niet meer bij te storten. En dan haal ik in ieder geval mijn doel al. Dus vandaar dat ik ervan overtuigd ben dat dat gaat. Ja, ik doe daar wel veel voor om dit te doen. Ik heb nu ook veel geld overgemaakt. Ik had een meevaller en heb ik gezegd, oké, hup, 5.000 extra er naartoe. Dus vandaar dat het even wat meer is. Normaal gesproken probeer ik dit onder de 100 euro te houden. Maar ja goed, dat is nu dus even iets anders. Dit zal wel even duren voordat dit gevuld is. Dat kan makkelijk een maand, 1,5 maand duren voordat het zover is. En dat is niet erg, dan doe ik dat maar zo over, maar dan hoef ik niet erop te letten. Ik ben nu wat minder aanwezig, dus dan is het toch goed dat het er in ieder geval staat. Het kan ook zijn dat ineens die open markt hartstikke goed loopt. Ja, dan is het zo weg, maar ik zie, oh je ziet hier nu is er een bijgekomen. Die is heel snel gevuld. Hij is niet automatisch gevuld. Dus ik ga even kijken waarom ik deze niet heb, want dat vind ik dan wel interessant om te kijken. Een 47-jarige man, die is getrouwd. En 4 tot 5 jaar, ik zou niet weten waarom die deze niet heeft gepakt. Dus ik vind dit wel interessant. Dus hier zeg ik van nou, ik doe 50 euro. Kijken of hij hem nog pakt, of ik nog op tijd ben. Lijkt er wel op. Want hij was al bijna gevuld met de automatische investering. Maar op een of andere manier heeft hij bij mij niet gepakt. Mogelijk die 16%. Want volgens mij heb ik B-leningen voor mannen heb ik op 17% staan. Dus daar zou het in kunnen zitten dat ik hem net niet automatisch heb gekregen. Ja, dan kan je je afvragen, moet je dat dan niet iets scherper stellen? Dat zou ik kunnen doen. Maar dat betekent dat ik altijd die 16... En ik vond het wel interessant om hem op 17 te zetten. Maar nu ik zoveel geld erop staan, is het misschien wel zonde om dat dan zo lang te laten staan. Dus dan zou ik misschien ietsje sneller kunnen zeggen, oh 16% is ook goed. Maar je ziet, zo makkelijk gaat dat. Daar wil ik het voor nu bij laten. Heb je nog geen Neo Finance rekening, dan raad ik je aan naar www.p2pfinance.nl te gaan. Kijk naar wat Neo Finance onder andere is. Het is een Nederlands geschreven door mijn site. Ik heb daar ook een link naar een cursus die ik heb gemaakt gezet. Als je een account bij Neo Finance overweeg dan ook die cursus te kopen. Want in die cursus neem ik alles mee. Het inschrijven, want dit is een bedrijf met een bankenvergunning. Dus dan is dat inschrijven ook soms wat lastig. Maar ook hoe je je account instelt, hoe je die automatische investering instelt. Dat leg ik allemaal in die cursus uit. Dan doe je het in 1 keer goed en dan maak je geen
fouten die geld kunnen kosten. Het is een simpel systeem, maar je moet het wel goed doen. En vandaar dat ik heb gezegd, nou, ik maak zo'n cursus. Op het moment dat jij het account opent via een link bij mij en je stort er geld op, dan krijg je 20 euro van Neo Finance al op je rekening gestort. Dus een deel van die kosten voor de cursus heb je dan alweer terug. Overweeg het, het hoeft allemaal niet, maar als je er toch een account opent, dan denk ik dat het wel verstandig is om dat te doen. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit videokanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Dan krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!